Welkom terug. Al meer dan een half jaar wachten we op de documentaire van André Hazes, waarin hij zelf zijn verhaal doet. We hoeven niet heel veel langer geduld te hebben, want Guido, het hele verhaal lijkt eraan te komen. Ja, het is echt binnen een paar weken is het zover. Toch wel een documentaire waar we allemaal heel erg naar uitkijken. 19 oktober gaat hij in première in Tuschinski in Amsterdam. En een dag later begint hij bij Videoland. Het is een documentaire uit 5 delen. En het zal de laatste 2 jaar van zijn toch wel turbulente leven behandelen. Waar in het eerste jaar eigenlijk nog best wel een beetje rustig was, maar die ook nog heel erg in de publiciteit was. Ik weet nog zelf dat wij hem bij Veronica Superguide, ook een titel van ons, hem vroegen als columnist. En dat we ook een fotoshoot hadden voor de cover. En dat was helemaal top. Dat is volgens mij ook nog gefilmd voor die documentaire. En binnen, ik denk 2 maanden was het helemaal over en uit. Hij had die burn-out, die emotionele burn-out, een enorme mentale klap. En dat zit natuurlijk nu ook al in het laatste jaar. En dat is nou precies wat we eigenlijk allemaal een beetje altijd naar gegist hebben. Van wat is er allemaal gebeurd? Er waren allerlei wilde geruchten. Nou, hij maakt daaraan nu met deze documentaire natuurlijk toch een einde door precies te laten zien wat er allemaal gebeurd is. En het zal echt spannend genoeg zijn. Dus, en zit er ook een stukje reflectie in? Nou, me dunkt. Dat is natuurlijk. Het heet ook de werktitel was ook Crossroads. Ja, dat is natuurlijk. Je komt op een punt in je leven dat je ook een bepaalde weg in moet slaan. En ik ken hem best goed, dat is bekend. En ik heb dat ook een beetje meegemaakt. En hij is gewoon heel erg op zoek naar zichzelf geweest. Wie ben ik eigenlijk? Maar wordt het heel ontluisterend? Wat moeten we verwachten? Heb je daar een beetje een beeld van? Ik denk vooral ook de beelden die natuurlijk ook in Amerika gemaakt zijn, waar je natuurlijk in Las Vegas is geweest, maar ook volgens mij is je ook in Memphis geweest en in Nashville. Muziek zal daar echt een grote rol in spelen, want dat is natuurlijk een rode draad in zijn leven. En als jij wel, maar je begrijpt dat de mensen vooral ook geïnteresseerd zijn naar zijn uiteraard persoonlijke maar dat problemen. Maar dat heeft hij ook aangegeven toen hij dus bekend maakte dat die documentaire er in het najaar aankwam. Hij zei letterlijk dat hij met verslavingen te kampen had. Nou, dat kunnen er best wel een aantal zijn. Hè? En dropjes, zei je laatst? Nou, nee, of neusspray. Nee, dit zijn ernstige zaken. Maar je moet die verslavingen niet alleen denken in de geneugten des levens zien, maar ook gewoon misschien ook wel de verslaving aan de spotlights. En dat je altijd een beetje geleefd bent geweest. En dat hij eigenlijk. Het is een jongen met een gouden hartje. Heel gevoelig, maar die natuurlijk toch altijd een soort rockstar heeft willen en moeten zijn. En daar is hij toch aardig van teruggevallen. En heeft de rockstar zelf al gereageerd vandaag? Hij heeft gereageerd en zoals dat tegenwoordig gaat op Instagram. Daar heeft hij een vrij lange post geplaatst. En als het goed is krijgen we die nu even in beeld. Ja, en daar staat dan op dat hij 2 jaar lang gevolgd is in misschien wel de moeilijkste periode uit zijn leven. Nou, dat hebben we allemaal kunnen zien. Zijn strijd aangegaan en hij vindt het heel spannend, maar kan tegelijkertijd niet wachten om zijn ware verhaal aan ons te vertellen. Rachel, zijn moeder, heeft daar ook op gereageerd. Uiteraard. Ja. En zij zegt, lieve Dree, ik weet het is geen ander hoe diep jij hebt gezeten. Soms moet je van ver komen om te beseffen hoe mooi het leven wel kan zijn. Ik ben zo ongelooflijk trots op jou, schat, wat je overwonnen hebt en hoe je weer in het leven staat. En daar stond I love you achteraan, want dat doet ze natuurlijk. Maar wat ik ook heel erg leuk en bijzonder vind is dat Monique ook gereageerd heeft met een wat kortere post, maar wel heel klip en klaar. En daar staat gewoon dapper, kwetsbaar, sterk en trots. Want laat 1 ding duidelijk zijn. Wat wij natuurlijk al wat langer wisten, dat huwelijk er gewoon niet aan zat te komen. En dat een verzoening er niet in zit. Maar dat zij er alles aan doen, ook voor kleine Dree van 5 jaar, om hem een veilig en warm thuis te geven. En ik moet ook met alle respect voor Monique zeggen dat zij er ook heel veel aan doet om dat te waarborgen. André ook. Dus we mogen eigenlijk hartstikke blij zijn dat ze goed met elkaar omgaan. En dat doet ze dus hartstikke goed. Heeft zijn zus nog gereageerd? Nee, maar dat lag ook niet in de lijn. Dat is nou jammer. Nee. 20 oktober dus staat genoteerd vandaag precies over 3 weken. Dan Riek.